Wees niet bang, hij zal je vergeven. Maar bij u is vergeving, zodat mensen u vrezen. Psalm 130 vers 4. Shalom, geliefde vrienden van de Heer Jezus Christus. Bang, voor ons zondaars is God werkelijk een gevaarlijk persoon. Wij zijn zondaars terwijl Hij de allerheiligste persoon is. De zonde kan niet langer voor God bestaan, net zo min als de duisternis zal verdwijnen als het licht schijnt, hoe klein dat licht ook mag zijn. In eigen gerechtigheid voor Hem staan betekent dat we onze vernietiging uitnodigen. De psalmist schreef, als u, o Heer, de ongerechtigheden gedenkt, Heer, wie kan dan volharden? Psalm 130 vers 3. Voordat we verder gaan met de getuigenis van de psalmist, nodig ik de heer Christian Suharto van Internet Solution, Insel, uit om de lofzang van de mooie familie van die tijd, Kiesje, Baterakatsi te begeleiden en de volgende lof uit te spreken: beproef mij Heer, doorzoek mijn geest en mijn hart, mijn ogen zijn op u gericht, ik hou van u Heer, ik verlang naar uw aanwezigheid Heer, ik wil altijd dicht bij u zijn, genietend van uw aanwezigheid, Hosanna zingen, aan mijn koning die op de troon zit, ik verheerlijk en vergroot, je bent het waard om aanbeden te worden. Ik heb ooit een artikel gelezen over een begraafplaats niet ver van New York City. Er was een grafsteen gegraveerd met de woorden: vergeven. Wat was daar zo interessant aan dat het indruk op mij maakte? De boodschap was heel eenvoudig, er werd niets toegevoegd, er stond geen geboortedatum, sterfdatum of ander schrift op de grafsteen. Maar dat zijn de mooiste woorden die aan iemand gegeven kunnen worden, of die op een grafsteen geschreven kunnen worden. Ik breng het in verband met het schrijven van de psalmist in onze lezing: bij u is vergeving, zodat u door de mensen gevreesd zult worden, Psalm 130 vers 4. God wordt gevreesd, gerespecteerd en aanbeden omdat alleen Hij in staat is onze fouten te zuiveren. Als God ons niet kan vergeven, kunnen we alleen maar in angst voor Hem wegrennen. Maar de God wiens heiligheid ons angst aanjaagt, is de God die ons heeft verlost door Christus, onze Heer. In het begin zei ik dat deze gevaarlijke God vergeving biedt voor al onze zonden, hoe groot onze zonden en fouten ook zijn. We hoeven niet bang te zijn, Hij is El Shaddai, de Almachtige en Algeereuze Vader. Hebben wij Zijn vergeving gevoeld? Amen. De inspiratie van vandaag: zonde brengt straf, belijdenis van zonde garandeert vergeving. Pujilah aku cobalah aku Tuhan, selidiki batinku dan hatiku, mataku tertuju padamu, aku cinta padamu Tuhan. Aku rindu hadirat-Mu Tuhan. Aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Ku nyanyi Rajaku yang duduk di tanah, aku muliakan dan ku agungkan, Kau layak disembah. Aku cinta padamu Tuhan, aku rindu hadirat-Mu Tuhan, aku ingin selalu dekat padamu, menikmati kehadiran-Mu. Hosana bagi Raja